de piepen niet moet bakken. En is dat wel vaker die in? Ja, dus. Maar waar? Mommy mem, mommy broerke en mommy huis. Maar die eet ze bijna weer op. Wat heeft op die verlanglijst staan? Een ripstick, een pony, maar dat krijg ik toch net. En Barbies en Playmobil spul en een nijborstel. Die is kapot. Nou, een pony, dat zit er net in bij Sinterklaas, denk ik? Nou, ik wil heel graag op Amerika rijden. Dat is mijn echte wens eigenlijk. En dat heeft op een verlanglijst zetten? Ja. Natja? Kom maar, meisje, zie je niet aan. Zo, dan is dat een antje eruit. En wacht. Ze zit als alle op een vest, daarom komt er ik ze vol in. Presto, het hele. Wat heeft er allemaal op het verlanglijstje staan? Pet shop, knikker en rescue park. We hebben hele categorieën en ik weet en huis- en ubicaties. Alleen nog verder weet ik net zoveel. En hoe weet Sinterklaas dat dan, dat je dat hebt? Dat heb ik op mijn lijstjes gekregen. En op dat lijstje die heb ik in mijn school gedaan en die had hij toen mijn om. Dat is een Zwarte Piet of Sinterklaas. Oké, dan meest door dat 10 minuten achter die wij hellen, meest in die bakje stappen. Oké. Ik moet maar één keer in een week in mijn school zetten. Dat is een beetje te min? Ja, ik wil elke dag in mijn school zetten. Nou ja, wij zijn hier aan het spelen, zei je, hè? Zo is het. En wij zijn heel blij dat Jim hier bent, hè? Maar ja, dan kunnen we misschien een heel beetje reclame meidje voor onze vereniging. Is dat nodig? Ja, nou ja, dat is wel een beetje nederig soms. Ik heb er jou en tegen of zo'n 8 mensen bij. Maar dan ben ik een peer die hebben verlend. Die ben er hier niet meer. Dus dat willen we graag wel wat aanvullen. Hè? Ben je ontmoet naar hem? Nee,
Nee? Nu niet, dan niet en nooit niet. Nee. Dit is wel goed van je conditie, of net? Ja, maar ik zing en ik speel. Want je moet wel aardig... Morgen dan moet ik weer eerst naar de no zingen. Oké. Maar je moet wel aardige longinhoud hebben, net? Dus dat houdt je ik fit. Maar ik ben nog maar 38. Geestelijk. Geestelijk. Als je hier binnenkomt om te luisteren bij de pineut. Dus, Zo weer de klas. ja, er waren 12 mannen. Nooit een vrouw. En ik kwam erbij. En ja, ze vroegen of ik wilde blijven. En dat heb ik gedaan. Ik zit er nog. Ja? En je vindt het nog steeds leuk? Ja, zeker met al die mannen om me heen. Ja. Kom op, hé, dit is toch leuk? Je krijgt tenminste aandacht. Dan nou alles uit de hond? Ja, alles. Ja. Zo gauw maar ietsje jaren of hij neemt een bordje mee, dan speelt het dat eerst even voor hem. Nou jongen, dan is dat ik bij klein. Ja, en dan is het meestal, 10 minuten, dan speelt de hele ploeg erachter. Ja. Kun je maar noten lezen dan? Een beetje. Ik weet nou alles af hierheen, ook omhoog maar of naar beneden. Zo, dus dat is al een heel van ding, hè? Nou, hij er was intussen al, weet je, van dachten van, nou, ik hoop maar dat hij thuis blijft van. Nee. Dan ga ik naar die meesten taal bijvoorbeeld. En dan zeg ik, zal je even een beetje bijhelpen? En wat biles? Nou ja, bijvoorbeeld dan, ja zeker. En dan zet ik hem even tussen 2 goede spelers in. Nou, en dan gaat het altijd goed. Oh, dat jes me net meer. Nee, jazeker, ja, dan jij hem, jazeker, ja. Dan zit ik wel, maar een beetje heel spelen, hè.